budgetgolven. Boodschappen doen. Lekker eten. The city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. En zwemmen in het fantastische buitenbad. Never stop as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed, do it all again. Op de fiets naar Katral. We verlaten de camping en we zijn onderweg naar... Dat zien jullie in de volgende. We zijn niet de enigen die vertrekken.
hebt hij al. Is toch fijn zo'n kastje. Sierra de lo Alto. Nou, dat is echt niet lang. Het lijkt een hele tunnel, maar het is niet veel. Jippie, we zijn binnen. Nou, 395 meter. Ik dacht, er komt een hele grote tunnel nu. Kijk hoe het uitzicht is als we eruit komen. Wauw, super. Beste kijkers, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. En niet vergeten...